Welkom hier in het Mini Oranje Museum Oosterwolde. Ja, dat is eigenlijk begonnen in 1980, toen Juliana aftrad en Beatrix koningin werd. Ja, en toen is eigenlijk de liefde voor het Koningshuis wel ontstaan. Toen was ik 9, dus ja, dat staat je dan nog wel bij. Ja. En ik kreeg een lepeltje van school en daar is eigenlijk het verzamelen mee begonnen. Als ik hier dan ben en ik heb bijvoorbeeld een drukke dag gehad op mijn werk of waar ook maar. En ik kom thuis en ik denk van en ik loop even hier naar het museum. En ik ben hier en ik moet even wat dingetjes doen. Dan ben ik het met 2-3 minuten ben ik het weer kwijt. Dus het is een hele goede uitlaatklep, ja, hoe moet je het noemen. Het verzamelen is, ja, dat is een hele leuke hobby. Waar ik totaal mezelf in kwijt kan. Wat vind ik er mooi? Nou, het is meer de pracht en praal, de bling bling zeg maar ook hoe ze zich naar buiten toe treden en met de paleizen en de koetsen en alles wat er omheen hangt. Ik heb Maxima een paar keer gezien en koekjes aangeboden met de echte Frieske Dumkes. Daar sta ik wel onbekend dat als ik ze zie, dat ik dan ook de Frieske Dumkes aanbied. En Maxima herkent het ook, want die zei toen een keer tegen mij van, de Frieske Dumkes. Dus dat was wel heel erg een mooi moment, zeg maar. Ja, ja. Ik ben altijd bezig met het museum. Een verzamelaar is nooit uitverzameld. En ik bedoel, ik krijg heel veel spullen van mensen waar ik heel dankbaar voor ben. Ik heb laatst bijvoorbeeld dit hele servies gekregen. Ik had andere spullen op deze tafel staan, maar ik heb laatst dit hele servies gekregen. En dan moet de tafel anders gedekt. Dus en dan komt er weer iets bij. Een paar kleine dingetjes van de week, nog een paar kleine dingetjes erbij gekregen. Ja, dat hoort er dan bij. En dan breid je uit met de spullen hier op de koninklijke eettafel, zeg ik altijd maar. Ja. Ja, het mooiste zou zijn natuurlijk een koninklijk bezoekje aan mijn museum, hè. Maar dat zal wel niet gaan gebeuren, maar dat zou toch wel helemaal geweldig zijn. Dat ze hier dan een keer komen en dat ze zeggen, oh ja, wat een mooie spullen. Dat zou ik dan wel leuk vinden. Maar ik denk niet dat het gaat gebeuren. Maar goed, je moet altijd dromen blijven houden en dat houden we dan maar. Ja, ja.